Geen fastfood meer onder de 18, geen patat meer. Wat vind je ervan? Nou, ik vind het onzin. Waarom niet? Een patatje speciaal. Als het onder het Wetenschappelijk Instituut van het CDA leidt, is dit in de toekomst verbeen van baan. Zij adviseren dat jeugd onder de 18 geen fastfood meer eten moet. Net helder, zeggen ze bij Restaria het Luifeltje in Burgum. Zij verkeerpen al jaren patat, kroketten en frikandellen. Maar houden ook rekken met zonder eten. Ik denk dat Wissenburg toch wel hele goede producten verkeerpje. En natuurlijk, overal waar te voor staat, dat is natuurlijk net goed. Als je elke dag patat eet, ja tuurlijk, dat zoek ik zelf ook net doen. Maar als je dat 1 keer in de week doet, dan is dat verder eigenlijk geen probleem. De jeugd moet zonder eten. Ja, tuurlijk wel, maar nee, dat mag ik gewoon zelf bepalen. Ja. Maar het was altijd gezoen, maar gezoen is af en toe wat patatjes. Dat ken ik wel, toch? Vakantie, dan was even een patatje halen en dan ken dat niet meer. Van der Meer denkt dat het verbieden van fastfood voor jongeren geen oplossing is. Het probleem verskoot. Want in de supermarkt even verderop valt genoeg fastfood te halen. Dat ik zorg dat de jongelui vooral dat we dat straks gaan verbieden, ja, dat die gaan naar de supermarkt gaan. En dat is nou eigenlijk al zo. Wij zijn massaal hun frikandellenbroodjes heljen en wat echt net van al te beste kwaliteit is. Als je naar de supermarkt gaat, dan is het vaak wel goedkoop om bijvoorbeeld een fles cola te heljen, een frikandelbroodje, wat dan ook. Dat is gewoon volle goedkoop. Ja, en aardbeien ben heel duur.